Ja. Mooi. Nou, Taco, bent al een aantal jaren dus dwarshovenier. Ja, klopt. En nou, we zijn wel eigenlijk wel benieuwd hoe ze dat wordt best. Wat is die achtergrond voor als hovenier was? Ik ben dat zal ergens in 2008 ben ik begonnen met de opleiding voor hovenier, greenvoorziening. Ik had toen bij staatsbosbeheer eerst een stage doen en dat heel diep in mijn head lag daar. Mijn wens komt daar ooit te komen, maar om daartussen te komen die heel lastig. Als boswachter of zo? Ja, zoiets. Dus, maar dat is hem dus het huis net worden. Ik heb het toen wel een keer gesolliciteerd en dat is toen niks worden. En toen daarna ben ik bij Becom in Ljouwert, een orenhovenier, die besteed ik al meer dan 100 jaar. Nou, daar heb ik dus ervaring op die en mijn opleiding wie eigenlijk wil dat ik zelfstandig wil een opleiding starten koer. Dus ja, toen ben ik dus uiteindelijk heb ik de stouters gewonnen als die en ik ben daar zal uit erin, ik wil graag wel van mezelf beginnen. En dan wil ik het eigenlijk eerst heel, 2 dagen bij de baas nog en 3 dagen van mezelf, maar dat hij net zo vol eer nooit, dus toen ben ik dagelijks helemaal van mezelf begonnen in 2013. Ja. En nou ja, daar best het bedrijf nog starten. En hier is toen ook al een bedrijfsplan maken of zo. Wat Ja. hier staat van waar haal ik mijn klanten wel? Daar zit ik in het begin ook wel een beetje in. Ik denk, dat wordt eerst heel, ik mijn verste last in ieder geval betaalde. En, maar ja goed, ik via Aal de Jager, Aal is ik echt een ondernemer die had een Jimmy zijn. Gewoon ervan gingen en dat just het ik wel. Dus ik heb wel een beetje een ondernemingsplan te maken en een beetje de boel uitstippelen. En ja, ik ben eigenlijk begonnen en toen is het eigenlijk vanzelf eigenlijk al je wel wat roem. Ja. Dus dan kom ik al, die klanten komen aanwaaien, zeg maar. Ja, dat moet daar. Ja, in het begin hebben we wat acquisitiedingen. Hebben we nog een keer bedrijvendag hebben we een keer doen. En zo'n beetje reclame maken en een producer.com en in de line praat. Maar langzaam breiden dat hem uit. Eerst in hoofdzaak Reduzum, maar we zitten nog een heel soort in Mantrum, Ljouwert, Grauw, ja eigenlijk overal wel hier in Midden-Friesland. Oké, dus hij is in Roenel, Reduzum al. Ja, zeker. Ja. En het gaat toch altijd vaak via. Meestal die je steen of die zeggen, die hebben hem als souvenir. Nou, dan krijg je vaak een telefoonnummer of maak een telefoonnummer aan. Nou, zeg je dat vaak wel. Ja. Nou, dan heeft hij werk al bij die aan het werk, klopt. Die helemaal volledig vers bij die aan het werk? Ja, die heb ik nog helemaal vers niet eerst. In het begin weer een paar dagen mooi, maar ja, het gaat nog eigenlijk zo goed met de zaken en het zat er ook dat er eigenlijk gewoon nog fulltime bij me iets eerst is. Ja. Oké. Ja. Hey, maar hoe doet dat nou? Hè? Stel voor, er komt in een... die was in tuin ontwerpen laten. Ja. Doet dat dan zelf? Of hier is dat dat ging het een beetje. Soms hebben we wel, dat meestal ik al zelf wensen. En vaak komen we dan samen tot een compleet plan. Vaak beginnen we dus gewoon een beetje te shitten. Wat wil je een beetje een beetje een structuur creëren. Wat de wensen binnen. En vanuit daar maken we dan vaak een plan. En dan gaan we schetsen. Nou, en vaak komen we dan wel uit. En enkel, ik was een extern bedrijf die al een tuin ontworpen heeft, die wij dan realiseren. Maar in hoofdzaak, want dat vind ik juist wel leuk, die diversiteit, om dat ik op te pakken. Ja. Nou ja, en dat is natuurlijk wel, die werk is natuurlijk heel erg seizoen onderhevig. Ja, zeker. Wat vind je zelf nog het mooiste seizoen als hovenier zijnde? Ja, ik vind altijd, ik als natuurman vind ik toch de maaitijd, de tiende maaitijd, maart, april, als alles uit het leven komt. En dat vind ik eigenlijk de mooiste tijd, ja. Oké. Ja. Hey, en wat weer nou die mooiste project was je die hebt? Ik denk in Jersum, dat week bij Peroen waar Jersum, de weekend tuin, ik heb die huizen ben zetten in 2000 ongeveer. Nou, die tuin weer al een beetje in verval rekken en daar hebben we dus eigenlijk, ik zou een heel plan eigenlijk samengesteld. Ja, en dat is gewoon heel goed slagen. Daar hebben we echt trapreden hebben we erin maken en dat is gewoon, als je nou wil langsrijden, dan ben je daar wel grootschap of zo. Ja, dat is wel heel leuk. Ja. En wat vind je zelf nou het leukste om te doen in een tuin? Ja, ik vind eigenlijk de combi wel heel leuk. In het variëren, omdat ik in het seizoen, in het variëren en dan hebben we vaak even dat wat rustiger weer met onderhoud. Dan gaan we vaak weer onweers. En in de zomer heb je dan echt de eerste snoeironde in juni vaak. Dus ja, en in augustus, september hebben we meer onweers. En nu in deze tijd dan gaan we weer meer naar het onderhoud, winterkleermaatje. En maar gewoon die diversiteit. Er is in de hele als hovenier. Nee. Nou ja, we hebben hier op de buurt de opstal Deco van Grietje, die zit hier elke week met de blonkers. En die met onze buren Annemarie en Maarten, die hebben hier de meubeloutlet, die hier even contact hadden.
om misschien dat hier een crisisfair te organiseren. Dus ja, daar ben we nog een beetje mee waande. En dat is nou in het beginstadium en dat is ook het eerste jaar, dus we zijn, ja, denk ik dit hier nog net heel groot. We zijn er maar bezig en dan gaan we even zien hoe het daar verder, maar waarschijnlijk gaan we dat zien in december, dat is net als mij een vreed. Dan gaan we, of niet in december, dan gaan we waarschijnlijk een crisisfair organiseren. 9 december? Ja. Oké. Een vreeddag. En dat is jongens dan hoe daar is? Ja, jongens, van 5 tot 9 waarschijnlijk. Ja. Oké. Nou, leuk. Dus ja, daar ben we wat mee En bezig. dan, je moet het dan misschien krijgen. Die trui Ja. of komt er nog wat meer Nou, bij? daar zit er nou even een beetje, hoe groot wil je het maatje. Dus, maar we even zien, voor u een beetje een avontuur is. Dus ja, ik denk dat we dit hier een beetje liet houden. En nou ja, mocht het wel heel slagen, dat het goed slaagt, dat we het dan volgend jaar misschien wel breder loeken. Dat we toch wat meer, ja. Dus, ja, en we hebben dit trouwens ook nog kriestikjes. Ja, de Sjoukje van Dijk die zal... Sjoukje? Ja, die mag heel graag hobby daarin en ja, die wilde dit hier, nou ja, dat hebben we toch de verkoop en dan zet ik wat kriestikjes del. Dus ik ben heel benieuwd dus dat ik wat... Spannend. Ja, dus ik ben vernieuwend. Ja, precies. Nou, Taco, dit werd een beetje bedankt en succes de komende tijd. Ja, en een goed crisis weer. Ja, ik hoop het. Ja, dat ik er vanuit. Dank je wel. Ja.